Breda Nu. Je weet het meteen. Ja, oké. Nee, deze is veel belangrijker dan Sinterklaas. Het is namelijk de burgemeester van Breda. Hier is het. Samen plezier maken en samen een mooi resultaat wegzetten. Dat doet u als dirigent en dat doet u samen met het koor. Muziek verbindt, en dat weet u als geen ander, verbindt mensen met elkaar. En eigenlijk is het mooi, want iedereen zingt voor zichzelf, maar tegelijkertijd is, als je dat allemaal met elkaar doet en het geluid dat er dan uitkomt, laat zien dat je samen veel meer kunt bereiken dan in je eentje. U brengt het graag over op mensen om u heen en u heeft de gave om dan in die muziek het beste van mensen naar boven te halen. Het koor maakt een prachtige ontwikkeling door onder uw leiding. En ik heb de kruiskanterij nooit in actie gezien. Maar ik begrijp uit de verhalen van mensen uit de wijk speciaal mensen daar missen kwamen om het koor te horen. Ik weet niet of ik dat tegen meneer Pastoor mag zeggen, maar ik heb begrepen dat dat wel was. Ik mag u meedelen dat het Zijne Majesteit het heeft behaagd u vandaag hier, zeg maar ter ere van het afscheid van het koor, u vandaag hier in aanwezigheid ook van alle leden van het koor te mogen benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Ik wil u daarmee feliciteren, maar natuurlijk ook danken namens Den Haag, namens de koning, maar vooral ook namens de gemeente Breda en al die mensen danken en zeggen dat het niet meer is dan terecht is dat u die mooie onderscheiding heeft gekregen die ik u nu graag wil opstellen. Gefeliciteerd. Dank u wel. U had dus helemaal niks verwacht. Nee, ik heb dat helemaal niet verwacht. Alleen toen ik binnenkwam zag ik mijn schoondochter. En toen dacht ik, hé, wat doet die hier nou? Maar die zei, ja, ik ben even boodschappen doen. Ik kom straks nog wel terug. En toen zag ik mijn zoon. En toen dacht ik, oh, nou begrijp ik het. Die komt voor ons vanmiddag zingen. Want die zingt net zoals ik. En eigenlijk nog beter. toen ging er eigenlijk bij mij iets. Wat zou het er nou verder nog? Toen kwam mijn dochter er ook nog bij. Toen dacht ik, oh, die komt ook even gezellig zingen. Maar dat was dus helemaal niet. Ik dacht nergens aan dat er nog meer zou gaan gebeuren. Maar ja, dat was dus inderdaad wel zo. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. Learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try and find a way to say. U zei dat u heel dankbaar was. Waarvoor bent u dan zo dankbaar? Nou, ik ben dankbaar voor niet alleen voor die onderscheiding, maar voor de vele vriendschappen die ik heb ondervonden en niet alleen van het koor, maar ook van mensen daarbuiten. Dat heeft me ontzettend veel voldoening gegeven. En het was gewoon een dankbaarheid in het algemeen. En ik ben heel erg dankbaar dat ik dit 50 jaar lang heb mogen doen. Here I am world.